Oei, als in 2003 de cameraproef van Heer net bij je spaak op het heen stapt weer, dan heb ik nooit bestaan. We gaan weer om naar 2003. Ik ben al zeer als een nou. Is net zo? Want ze boeren worden schaars. Je zet hem in oren hier. Ja, is. Er staat gewoon een speeltje van die vrouw die dit boer houden, die mag erbij wijzen, maar bij laatst nog, dacht ik. Mijn man wie direct onder de indruk. Ze vertelt er zelfs over in een hele aflevering uit 2006. Je zei er straks dat er een van boerenvrouwen zo zie ik het. En ik denk van, nou ja, hey, dat is leuk. Nou, dan wil ik een kaartje op ziekje. En kaartjes scrollen en nou, wat foto's erbij op van mezelf. En, nou, Oh ja? Ja, we zijn dat is leuk nou. Van, dan ken ik een zien en werd er aan is. In 2006 binnen mijn heid en mem trouwd. Daar wie Heer ik weer bij. En als je met de eerste band krijgt, dan bel je me eens weer? Ja. Maar je moet mij weten? Stuur me even een kaartje. Het eerste heerband? Ja, het eerste heer baby, ja. Het eerste heerband. Ja. Het is, nou ja, dik 15 jaar geleden dat we een buurtfeest hadden, toen ben we getrouwd. En nou ja, toen dit liet ze wonderen dat het eruit kwam, dat jij hem al hoor. En ja, het is inmiddels wel groot aan. Ja, dus daar is gewoon eigenlijk een beetje die besteen te danken aan het programma Heer. Ja, ik heb te danken aan Heer, ja. Zij is het woord, die hebben het west en dan wie Jens er ook niet west, maar dan hier maar er vaak net erop. Nee, dus dat is wel heel mooi hoe het al hierin kan. En ja, dat we nog zo voor je verder binnen. En ja, prachtig. Ja. Just het programma dan ook elke dag of dat net? Nou, meestal show ik het jongens wel voorbij komen, ja. Wat een paar uur erin, dat is altijd wel leuk, hè? Ja. Nee, dat wie nog zo apart binnen of zelf, maar... Dat is al apart van mezelf. ja. Ja, wij zien het gewoon elke jongen. Dus hij het van baby gewoon altijd heers jongen. En dat vond het heel erg leuk om dat guide te zien en het molentje wat draaide. En het kwam elke jongen weer. En ik denk dat er op laatst, nou, 6 of zo een maand weer. En toen zei hij bij van de guide. En dat was het eerste wat er in principe haast is koor. Dus zijn eerste wits ongeveer dat wie de heerguide. Dat was de heerguide, ja. Nou ja, dank wel en nou ja, op naar de volgende 15 of 20 jaar of... Ja, als er ook veel weer in Boerin is die met geen partner had, dan kun je heer bellen en dan komen we bij wonen, denk ik. Nou, als er ooit een vrouw thuis is, dan meld je maar. Ja, nou best.